fietsers en automobilisten hoeven over 3 jaar niet meer te wachten voor de spoorwegovergangen in Elst. Daar moeten 2 tunnels en een viaduct namelijk een einde aan maken. Zo wordt de verkeersveiligheid verbeterd en bovendien de doorstroming versneld. De kosten van het project komen neer op 20 miljoen. En die worden betaald door ProRail, de provincie en het Rijk. De gemeente Overbetuwe investeert 6,5 miljoen in de aanleg van nieuwe fietspaden.